1, 2, 3, zie jij wat ik zie? Je loopt je ogen vast niet. 1, 2, 3, zie jij wat ik zie? Alle kinderen dansen hand in hand. Dit is weer van 3. Oh ja, lele. Ik voel me plotseling zo. Oh ja, lele. Doe op een keer zo. Oh ja, lele. Zing met ons mee. Oh ja, oh ja. Oh ja, lele. Ja, ik ben Sip de Jong uit Lundenboy. Ik doe wel meer dan 10 jaar met het Friese kampioenschap met Jorik. Treft die man van de Riens Rekkers dat ik altijd. Treft in Oorendwarp ik altijd. En ik vind het altijd hartstikke mooi dat ik die man in Oorendwarp ik wel eens een keer verslaan. En ik hoop hier dat ik in het Friese kampioenschap, dat ik die man een keer te pakken heb, dat ik eens een keer eerste word. En dat ze dan een keer achter me let. En ik vind het hartstikke mooi dat ik nog een keer hier ben. Om even lekker te eten en even een glaasje bier te drinken. En een regieltje en een meervaltje en een grilltje. En dan komt uitnodiging meer van hun. Dat vind ik eigenlijk geweldig. En ik hoop dat het echt een hele gezellige en mooie jongen is. Op morgen.